Dit is het echte stadion van Fortuna Sittard. De 3D-puzzelvariant ziet er zo uit. En initiatiefnemer Peter Helwig presenteerde het eerste exemplaar. Dat wil ik bij deze overhandigen aan onze directeur van Fortuna Sittard, Ivo Fennings. Ivo, bij deze veel plezier ermee. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Heel mooi. Helwig is stadionfanaat en verzamelaar van miniaturen, ontwikkeld in China. Azteken in Mexico, Sevilla 2 keer. En bij al die stadions gaat het om die details, uiteraard ook bij die Fortuna-variant. De bijbouw van een supermarkt hier aan deze kant, die was compleet niet gemaakt omdat die niet op Street View staat. En de Chinezen, want daar komt het ontwerp vandaan, die gaan op een gegeven moment vanuit Street View te werk en proberen het op die manier te ontwerpen. Voor algemeen directeur Ivo Fennings is er één detail dat eruit springt. Ja, persoonlijk vind ik, als ik dan naar die Rikse site kijk en ik zie zijn naam, ja, dat doet mij toch wel altijd wat. En, ja, dat vind ik wel mooi dat detail daar ook in is verwerkt en ook het standbeeld. De opbrengst gaat naar maatschappelijke doelen bepaald door de fans. Met de puzzel heeft Fortuna een primeur in Limburg, maar niet in Nederland. Onder andere een Feyenoord, een Twente, een Groningen, een Utrecht en een PSV. Nog wel een paar clubs, maar ik ben blij met de eerste in Limburg. Fennings is ook kind van de club en had misschien wel iets gevoeld voor een exemplaar van de Baander. Ja, misschien wel, maar aan de andere kant, ik heb ook in dit stadion zelf gevoetbald, dus wat mij betreft vind ik dit al heel erg mooi. En wat ik veel liever zou willen zien, is dat ook die buitenkant van het stadion wordt afgebouwd. En dat wij in de toekomst een geweldig stadion hebben en dat we hier nieuwe replica's van moeten maken. Maar dat ook niet alleen in het stadion eigenlijk alles goed is geregeld, maar ook daarbuiten.